Een gesprongen waterleiding heeft maandagavond voor flink wat wateroverlast gezorgd op de Noord-Brabantlaan. De straat stond volledig blank, een tunnel was ondergelopen en deze bestelbus kwam vast te zitten. Maar een andere wagen kwam redding brengen. En een deel van de omwonenden van de Noord-Brabantlaan kwam zonder water te zitten. Een enkeling zag de ondergelopen straten als een kans om er direct maar het mooiste van te maken. De Noord-Brabantlaan was grotendeels afgesloten voor verkeer. Brabant Water heeft uiteindelijk de watertoevoer afgesloten, zodat het waterpeil weer zakte. Hoe het lek is ontstaan is nog niet duidelijk.